Dus me Limburg, dus me land, dus me Limburg, dus me land. Limburg van mijn jonge jaren, die mijn ouders hoes nog steeds, hoe de geuren van zingen, die parfum die ik tegensleept, en hoe mijn gooien dag huurt zeggen, iedereen reikt de hand, zeker ergens, zeker vreemd, welkom in het Limburgs land, des me Limburg, des me... Wiet in het zuidelijk Limburg, geschreven door missionaris Toen Pieters in Brazilië. Pieters woont er al 40 jaar. De laatste jaren werkte hij als kapelaan in Tangua, een plattelandsgemeente 50 kilometer achter Rio de Janeiro. En toen ik in Brazilië was, zocht ik Toen Pieters op. Een kleurrijk man, zo bleek al snel, met een actief sociaal leven in de gemeenschap. Bovendien heeft hij een grote culturele interesse. Vandaag hoort u het eerste deel van een reportage die ik van Toen Pieters in Brazilië heb gemaakt. Uiteraard kwam het gesprek al snel uit bij zijn liedteksten. Die liedjes die we aan het zingen, die waren eigenlijk 4 bandjes opgenomen met enkel balladen. Hè. Nou heeft hij een keus uitgemaakt. En Uw neef, hè? Ja, met een neef. En de andere neef heeft in de studio. En dus hebben ze eigen studio opgenomen, zodat het eigenlijk een fabrieksje is geweest van de eigen familie. Hè. Ja. En dat is het mogelijk geweest, omdat de studio van hun waren, dat goede koop af te drukken, die cd. En dat is er nog gebeurd. Ja. Maar wat mij dan nu zo integreert, is dat Geer Limburgse teksten maken hier in het tropische Brazilië. Ik heb mijn eigen taal nog niet verleerd, hè. Mestrees, dat is nog de taal die ik het beste spreek, hè. Je spreekt liever Mestrees Latijn en lezen van de kerk, ja. En ook nog liever als het Portugees? Portugees voor ons een heel lastige taal, hoor. Maar als je er al zo lang woont... Ja, maar daar heb ze toch nog een accent, hè. Ja. En heel dik zeggen de leuk ik heb heel schoon gepreekt, ja, maar dat kan ik uit de ben verstaan. Dat nou al die jaren, nou die 40 jaar, of hoe lang zit je hier ondertussen? Het is niet alleen de taal, er zit wat anders achter. En zo gauw als de merkt dat het een vreemdeling is die spreekt, dan huurt al niet mee wat er wil zeggen. Hè. Ja. De huur zit wel wat te zeggen, de begripsvolle woorden en daar, maar Ja. En daarvoor lijkt dat Mestrees dus nog helemaal beter. dat lijkt me veel beter, ja. Ja. Zeg, maar het is niet alleen in het Mestrees gemaakt, het gaat ook over Mestreeg, hè? Het gaat over het Mestreeg van, wat zullen we zeggen, van 50, 60 jaar geleden. Dat is een soort nostalgie die eruit sprak. Ja, natuurlijk, hè. Ik heb geschreven dat ik heb een hele hoop teksten, hè, maar er zingt ze niet allemaal. Hè, maar Maastricht, hè, bijvoorbeeld. En Limburg, mijn land, zo in de trant van Erens, die heel bewonderd, heel veel bewonderd voor heb. Heb je wel eens heimwee? Nee. Ik ben een keer in Maastricht. Dit jaar ben ik in Maastricht geweest. Ik vond het geweldig, hè, geweldig. Zowel de lui en als ook het ganse ambiente. Hè. En ik heb mijn kinderen bezocht en ook jullie veel hulp gekregen. Dat was van mijn Tuma, die heeft mijn reis betaald praktisch. En Misse Thuis van Tromont, die heeft mij hulp gegeven. En die zusters van Petrus Klaver onder de Borgen in Maastricht, die hebben me gewoon nog kleier metgegeven voor liturgische gewaden enzovoort. En Roeze Krans, die ben ik maar zelden, maar ik word ook blij met. Ja, maar ik denk, je moest daar teksten schrijven over dat nostalgische gevoel dat in Maastricht herkent en dat woont in Brazilië, dan moet ergens gaat niet goed zitten zo, hè? Nee, de was eigenlijk een goede vaderlander als de boete de land leeft. En zelfs een goede Maastrichtenaar. Een goede Maastrichtenaar, hè. Mijn buurman in Maastricht, hoe ik geboren was, in de Smeestraat in Maastricht, daar ben ik geboren, dat was die de Bie, hè. Die de Nobelprijs gekregen heeft. Maar tot het eind van zijn leven, dus een paar jaar geleden, was ze nog in Maastricht, maar die sprak zuiver Maastricht weer. En met dezelfde Maastricht dat jij eens hebben. Geweldig, hè? Dat vergeet ze niet.
je schreef ook niet alleen maar over Maastricht, hè? Want je ziet bij je liedjes, dat is ook een liedje over Toor. Nou ja, dus Limburg, hè? Niet alleen Maastricht. Ik ben geen chauvinist. Wel vind ik dat Maastricht natuurlijk de voornaamste stad ter wereld is, hè? Maar ik ben toch geen chauvinist, ja? Limburg is Limburg, hè? Ja. En geweldig. Rustig gelegen tussen de bruggen, blinkende torens van in Maastricht, doen ik weer denken, boos in die jaren. Ik zat op het stukje in het gaslampenlicht, een reunachtig leegske verlegde mijn struisje, blond door de route van het huis op het heukske. Ik zat op het stukje, telde mijn heuvel, voel van mijn heuvel, mijn schaar in mijn breukske. Gaslampen leeg, leek mich met heimwee voor mijn Maastricht. Geschreven door Tum Pieters. Het gaat over het gaaslampen leeg, de verlichting uit de prille jeugd van die pater Pieters. 77 jaar nu en al 40 jaar woonachtig in Brazilië. Af en toe komt hij nog wel eens in Limburg. En dan blijkt pas hoe de missionaris vervreemd is van zijn collega-geestelijken in Limburg. En mijn preken zijn zo verschillend dat ieder pastoor die vraagt zich af, zou ik laten preken, ja of nee? Wie gaat dat dan in zijn werk voor jullie die dat nog nooit gehoord hebben? Wat is dan zo het bijzonder aan uw gepreek? Nou, ik praat ik heb geen preek toen. Ik ken het preek, hè. Dus ik zeg, luister eens, hè. Wat ik u nu kan vertellen, dat is echt wel gebeurd, hè. Maar dat moest in een preek niet zeggen. Dat moest je zou maar zeggen, dat moest in de stijl blijven. En dat ken ik werkelijk niet, hè. Dus dan vertel ik stomme dingen, hè. Vertel je stom dingen. Wat voor stom dingen zijn dat? Maar de laatste keer dat ik geloof dat ik daardoor ook een beetje me gediscrimineerd heb, daar had ik verteld dat bij ons in de parochie, hè, daar vond ik een beeldje op een show, hè, met een keerske de veur. Hè. Dat was van een manneke, hè, met een keerske de veur. Zeg, wat dat beeldje wat je daar hebt, wat is dat? Ze zegt, ja, ze ben jong en ik had toch keer vol kinderen. Maar allemaal mensen, het keren niet jong. En dan stik ik voortdurend voor dat beeldje van dat manneke wat er staat, stik ik voortdurend keersen aan. Nu ging ik gewoon kijken, weet je wat dat was? Dat was een pist van Brussel. Maar die meende dat de Brusselse breuken waren van de Jezuskinderen. Ik vond dat zo. Maar dat kan ze een keer eigenlijk niet vertellen. Hè? Maar ja, het volk vond het toch wel geweldig, hè, die preken. Mijn preken zijn onvergetelijk, hè, zachten ze. Hè? Ja. Trouwens, ik heb een hele serie geschreven, onvergetelijke preken in de sleutel. Ja, het blad van het bisdom. Het blad van het bisdom. Ja. Zeg maar, dat wordt niet zo'n dank afgenomen, dat soort preken in onze Lieve Vrouwenkerk. Nee, dat is in onze Lieve Vrouwenkerk, maar die andere kerken doen het een bang. Hè. Dus je moet zien, die pastoors die zijn eigenlijk gebonden aan vaste regels enzovoort. En als missionaris komt ze op een ganz andere mentaliteit. Missionaris vult me op als ik hier in Brazilië ben. Die zijn ook het vrij gevochtener en die zijn gaat meer praktisch ook ingesteld. Hè? De Nederlandse pastoor, dat is meestal stuit het weer van het volk af. Hier in Brazilië is het een man van het volk. Ja, omdat de luiden zijn niet zozeer gehecht aan de kerk als aan de bedienaar van de kerk, hè? Ja. De pastoor. Bijvoorbeeld we hebben deze parochie ongeveer 25 jaar is die bediend geworden door buitenlanders, de buitenlandse pastoors hebben. En nu hebben we op het ogenblik een Braziliaanse pastoor. En zwart. Werkelijk koolzwart. Hè. Maar wat die mensen op het ogenblik een aanhang heet, hè, die kerk overvol, hè, moveert met, dus is ik wel met mijn gebroken Portugees te praten, geen toegang had tot het volk, die wel, hè, geweldig is dat. Dus de eigenlijke autochtone bevolking, hè, die moet in het bestuur hebben van zijn eigen land, en dat is nog het beste. Ja. Is dat ook de reden dat je geen pastoor zit hier met Kapelon? Ik ben kaplan, ja. Ik ben al jaren kaplan. Ik ben maar 1 jaar pastoor geweest, hebben ze me afgezet. Dan ben ik weer kaplan geworden. Waarom hebben ze je afgezet? Nou,
Ik had, zoals ik mijn interesse ligt veel weer als enkel religie. Dus ik had museum, ik kwam meer in het museum als in de kerk enzovoort. En ik heb mijn sociaal werk. We hebben, zoals u gezien hebt, 150 families hebben we geregistreerd en een stuk grond gegeven. Dat is een hele industrie. Want die lui die lopen dik na voor documenten, voor bakstenen, voor vinsen, voor daakpannen, weet ik. Het is een ganse industrie die ik opgebouwd heb. Hè. Dus het gaat niet meer om die twee dingen samen sociaal en religieus werkzaam te doen. En daarmee ben ik blij dat ik gepland ben. Ja. En dat bleef je ook gepland? Wat op mijn leven lang, ja. Ja. In Tangua? Dat weet ik niet natuurlijk. Ik ben al veel tijd, moest eigenlijk al gepensioneerd zien, maar we zien het nog niet. We zien nog niet zitten om te pensioneren. Dat zal nog wel een jaar of 2 jaar gewoon. Missionaris Tum Pieters in Brazilië.